Fox vecht tegen de vraag naar wiet en pillen. Oké. Aanhouden. Jij. En jij, beide. Nou, dat zijn jongens gewoon die willen gaan handelen, dat is simpel. Feestende jongeren worden door Fiona dansend bediend in de Trinity. Haar spetterend voorkomen brengt veel discogangers in de partymoed. Ik ben 17. Ik ben eigenlijk nog een beetje jong. Maar ik vind niet dat het uitmaakt. Omringd door campers en caravans houden zij stand. De bewoners van Schouwen-Duiveland die werken op, aan en bij de zee. Rondom paal 23. Ik ben Johan van Baarle, ik ben camper-exploitant, camping Duinerstrand. Gedeeltelijk jeugdcamping, gedeeltelijk toeristisch, reeds 25 jaar. En mijn motto voor het leven is, geniet van het leven, het duurt maar even. En als we geluk hebben is er elke dag weer een nieuwe dag. Ik vermaak me perfect hier op deze camping. Het is een goede camping. De begeleiding is soms een beetje kwaad op ons. Camping! Maar dat komt denk ik wel door ons, denk ik. Omdat we een beetje te veel geluid maken. Dan lukt me natuurlijk niet. Er is geen camping meer op Schouwen die het nog aandurft, maar bij Johan van Baarle vieren uiteenlopende generaties naast elkaar vakantie. Nou, wij komen hier eigenlijk al van de opening eigenlijk. Van hij heeft hier gewerkt als knecht en hij is hier, ja, de camping begonnen gewoon. En zodoende werden wij, ja, blijven wij hier steeds komen natuurlijk. Af en toe zie je hem in het café, maar voor de rest eigenlijk niet. Gelukkig maar, want volgens mij komt hij pas echt in actie als hij boos is. Dus dan, volgens mij moet je dan maar uit de buurt blijven, dat lijkt me verstandig. Oké, hè? Hey, ik had gevraagd of je een zwembad moet liggen. Aquadoom. Nee, dat is geen zwembad Aquadoom. Dat is, ja, het is wel een zwembad, maar voor vissen. Ik ben Gert-Jan Staastra, ik ben nu 23 jaar, dus ik word al een oude pik, zeg maar. Ik ben tatoeëerder hier. Wat ik tof vind aan het leven is te doen wat ik leuk vind. En waar ik geen zin in heb, dat doe ik gewoon niet. Dus als ik hier vandaag geen zin meer in heb, dan ben ik morgen geen tatoeëerder meer. Hoe is die? Ik was 14 jaar, toen heb ik deze hond, die heb ik toen nog mijn been getatoeëerd. Bij mijn moeder in de kelder. En zo is het allemaal begonnen. Ik zou bij God niet weten hoeveel tato's dat ik nou heb. Maar ik heb wel aardig wat en de bedoeling is dat ik dadelijk gewoon 1 tattoo heb, maar dan wel een hele grote. Zie je op mijn rug. Echt overal. Gert-Jan had hier een tattoo-shop. Die was bezig met tatoeëren en dan iemand met een piercing, ja. Als Gert-Jan dan iedere keer moest stoppen, omdat er iemand een piercing wou, dat schoot niet echt op. Kom maar! Ik heb hem over de schutting gegooid daar, vannacht. Toen lag iedereen te slapen. Ja, helemaal gek. En jij te dromen zeker? Nee, echt. Nou, hij is helemaal niet sterk. De overredingskracht zegt, is meestal al genoeg om jullie tot rust te manen. Toch? Nee, maar jullie zijn wel streng. Want je mag niet eens samen voor de tent zitten. Nee. Kijk, 's nachts is het gewoon een slaapplaats. Overdag zit de jeugd lekker gezellig bij elkaar allemaal. En 's nachts is de jeugd slaapplaats. Want er zijn ook mensen die willen slapen. Het is goed, en sociaal. En als de hoeren het verrekken, moet je zomaar leren trekken. Wij komen de gisteren centraal. Ik zet eerst de tang op je navel en dan prik ik de naald erin. Ja, nou alleen nog even het balletje erop en dan is het klaar. Nou, het mooie aan een tatoeage vind ik. Ik bedoel, je kan een schilderij aan de muur nemen. Maar ja, dat is leuk in de huiskamer, dat doet iedereen. Maar ik wil gewoon een schilderij voor mezelf hebben. Dus ik heb een schilderij op mezelf laten prikken. En wat ik er mooi aan vind, ja, dat het gewoon op mijn huid zit. En bang dat ik spijt ervan krijg, heb ik helemaal niet. En dat ik dadelijk oud word en misschien lelijk word, ja. Ik bedoel, iedereen wordt lelijker als die oud wordt. Dus als ik dadelijk 70 ben, dan zie ik er ook zonder tattoos niet meer uit. Dus daar maak ik me niet druk op. Bier heeft prioriteit bij de kamperende jongeren. Het laatste waar ze aan denken is slapen. Oh, je slaapt mee. Oh, dat hoor ik ook niet. Nou, nu moet er een tent komen die dus vannacht toch de regeltjes heeft overtreden. En na een aantal waarschuwingen toch niet willen luisteren. Ja, en dan moeten we het even opnieuw uitleggen hoe het precies werkt hier zo. We hebben gewoon weer zo'n klein radiootje. Echt waar. Dat klopt helemaal niks van. En vandaag moest wel zijn radio leven. Anders moesten we weg. Anders moesten we weg. We zullen ook wel een beetje tegen reglementen en dergelijke. Maar ja, je hebt het wel nodig. Want ja, anders wordt het echt een ratje toe en doet iedereen maar waar die zin in heeft.
Ja, en dat kennen we natuurlijk niet. Ja, maar dat was niet onze fout. Want onze buurt had de muziek gigantisch hard aan. En toen dacht de begeleiding dat wij dat zien. Dat vond ik zo belachelijk. Hè. Maar dat klopt. Wij waren de onschuldigheid hemzelf. Jullie kunnen komen. En dame geloof ik of niet? Of hoort de dame er niet bij? Duin en Strand is dé ideale camping voor ouders die hun kroost voor het eerst op vakantie laten gaan. Johan, streng en rechtvaardig, zorgt goed voor hun kinderen. Goedemiddag mannen. Het is de bedoeling dat het nou eromheen gaat, hè? We gaan nou afronden. Ja. Dan zat ik te denken om dit te nemen. Wat denk je? Ja, dat vind ik heel goed. In Renesse waren ze in het begin niet zo blij met onze komst. Het was allemaal maar duister en hoerig zelfs. Zulke verhalen gingen er rond. Maar ja, dat zijn denk ik mensen die nog nooit van een tattoo shop hebben gehoord. Want tegenwoordig wij worden aan de strengste eisen moeten wij voldoen. Nog strenger dan een dokter. Echt niet? 4 personen. Ja. Tussen de 17 en 18 jaar. Ja. Ja, die weten toch al een klein beetje hoe het moet in het leven, hè? Ja. Door het reserveringsformulier te ondertekenen, de ondertekening van het formulier gaan huurder en medecampeerder tevens akkoord met campingregels. Heel duidelijk. Ja. Dus dan denk ik ook dat ik mensen krijg die dat respecteren. Jongens, veel plezier nog. Ja, bedankt. Doe je dat? Spreek er dus weer over. Het viel allemaal mee vannacht. Heb je na een aantal nachten gaan ze ondertussen wel leren. Dus we zullen weer zien wat de komende nacht gaat brengen. Dankjewel. Ik weet niet wat het is. Ik heb er heel wat uurtjes op zitten, maar het blijft pijn doen. Ja, je maakt ook hele opmerkelijke dingen mee. Zo heb ik een vrouw gehad van dik in de 60, ik denk zelfs nog eerder in de 70. En die vertelde dat ze was nu eindelijk weduwe. En ze wou altijd al een tatoeage. En de man die hield het tegen. Ze zegt, ik ben nou een weduwe. Ik wil een tatoeage. Nou, toen hebben we erom geloot wie het heeft gedaan. En ik was het dan niet. Maar zulke soort dingen maak je ook gewoon mee. Ik bedoel, het is geen pretje om een vrouw van 70 te tatoeëren. Maar het gebeurt wel. Maar zo krijg ik ook gewoon 5 Amerikaanse vrouwen binnen. En die komen voor een clitorispiercing. Ja, dat is toch weer heel wat anders. Nou, zulke soort dingen maak je ook mee. En daar maak ik ook geen probleem van. Ik bedoel, wat moet, dat moet. Dat doen we dan maar. Ja, ik vind het wel leuk dat je een apart veld hebt voor jongeren alleen. Dat vind ik wel leuk, dat hebben we niet zo vaak. Nee. Als ik straks wegga, donderdag, volgende week, dan ga ik meteen door naar Spanje. En dat vind ik ook wel leuk. Ja. Maar ja, ik weet niet of dat zo leuk wordt als dit hier. Want dan spreken ze allemaal Spaans. En dan drinken ze sangria en daar hou ik niet zo van. Nee, af en toe neem ik wel eens een klein slokje dan. En ik drink geen alcohol om erbij te horen. Want ze denken allemaal wel, leuke baan en je kan aan borsten zitten en aan venusheuvels en alles. Maar dat is helemaal niet... Ik werk nog liever op een arm. Zo. Zal ik hem gelijk inpakken of is het leuk? Even recht staan, hè, Piet? Ja. Even zo, even bij het licht dan. Kijk eens wat een billen. Hoe oud ben je nou? Ik ben 30. 30 jaar. Maar ze straks een jongen van 16, hè? Nou, doen we volgende week die andere kant. En dan gaan we weer verzinnen. Yes? Ja. Oké, lekkere billen. Zo, ik ben klaar. En nou gaan we de hond uitlaten. Drago, kom. Maxim. Zo, dit is mooi, zeg. Mooi, hè? Vind je niet? Ziet er strak uit, hè?
Beetje rare naam alleen, Perry. Ja, daar kan je niks aan doen, hè. Ik ben Perry de Broer. Ik ben paviljoenhouder samen met mijn familie. En mijn levensdoel is stoppen met werk als ik 55 ben. Wacht even, er is helemaal niet goed in. Mijn levensdoel is stoppen met werk als ik 55 ben. Dus ik zal er wel bij moeten gaan doen. Nou, sinds dit jaar hebben we dan de naam veranderd in Beach Club Perry's. Omdat jij zegt, ga naar het strand, ja, waar zit je dan? Dan zeggen ze of ja, bij die of bij Perry. Er verandert voor mij eigenlijk niks. Wat voor gevoel moet ik erbij hebben? Marcel staat hier ook af en toe en het is ook zijn zaak, dus, en mijn moeder ook. Dus wat dat betreft, nee, daar heb ik niet echt een gevoel bij van wauw, Perry's of zo. Perry's strandtent heette tot voor kort Duin en Strand, net als Johans camping. En dat is niet toevallig. Goedemiddag, Johan. Hoi Perry, ben er weer jongen. Ik ben er weer. Even vragen, kan ik misschien vanmorgen voor het feest van jou even die muntjes lenen, die gele? Ja, dat is... Bedankt, ik bel wel even terug. Oké. Hoi. Perry. Nou, die ken ik als zo'n klein opdondertje. Dan kwam die de boel hier al veilig maken. Zometeen in paal 23. Douwe jaagt met een collega op een Alfa met drugsdealers. En de uitsmijter van de Trinity heeft een uitgesproken mening over zijn vrouwelijke collega's. Bonnie, dat is dus een hele leuke meid. Heel betrouwbaar. Eigenlijk het tegenovergestelde van Fiona. Dat dus zometeen in paal 23. Zometeen in paal 23. Douwe doet de drugsvangst van het jaar. Ja, de hele wagen lag helemaal vol, dus... En de uitsmijter van de trendy discotheek Trinity houdt er een uitgekiend drugsbeleid op na. Het ligt er een beetje aan wie het is. Het ligt er ook een beetje aan wat voor drugs. Wie denkt dat het leven van een strandtenthouder over rozen gaat, die zit ernaast. Het gaat namelijk over zand. Perry moet zijn eigen paadje vegen. En zijn werktuigen stammen nog uit de tijd dat campinghouder Johan eigenaar was van de beachclub. Ga je wel goed? Ja. De band die draait niet meer, die is verstopt. Dus je moet even kijken of ik van het vet van het zand af kan. Of ik handig ben, dat zullen we zien als hij het wel of niet doet. Van tevoren zal het niet te voorbarig zijn, want meestal zit ik wel ergens tussen met mijn vingers of zo. En beledig ik wel eens wat mensen die van de kerk houden. Fietsbandje eromleggen is makkelijker. Vroeger hadden ze zeker linkse handen, want ze konden nog geen spijker in de muur slaan, want ze kwamen uit de horeca. En dat hebben we ze toch wel aardig bijgeschaafd, want ze kunnen nu zelfstandig die spijkers slaan hoor. En daarvoor gaat het heel leuk. Johan is al 25 jaar ondernemer op Schouwen. Perry kocht van hem de beachclub en leerde ook erg veel van Johan. Niet alleen over kapotte apparaten. Deze machine is van Johan, van Camping Duin en Strand. Die had hij toen hij de strandpaviljoens nog had, toen deed hij dat zelf wel te schoonmaken. De machine stond er nog, dus hebben we weer aan de praat geholpen. Dat heb je allemaal denk ik wel, dat de ene persoon leg je beter, dat ga je goed met elkaar overeen en voor wat hoort wat er dan zo wederzijds is, ja, dan ken er van mijn kant ook ietsjes meer als het allemaal van één kant af moet komen. En het is bij Perry zeker niet het geval en daarvoor zeg ik, doe je voor de ene eens wat meer als voor de ander. Wat heet nou vrienden? Hè? Je hebt allemaal goede kennissen. Nee, maar we zeggen goede maten. Als de zon brandend aan de einder verdwijnt, maakt Renesse zich op voor weer een wilde nacht. Van de minder dan 10 disco's die het dorp telt, lijkt de Trinity the place to be. Ik ben Martin van Oeveren, eigenaar discotheek Renesse Trinity. Ja, we zijn helemaal in. Het is natuurlijk seizoenzaak. Heel veel verschillend publiek. Ja, en die moet je naar de zin zien te maken. Mijn naam is Douwe de Vries, ik ben brigadier van politie, wijkagent Zierikzee. Ik verleen hulp aan die mensen die dat nodig hebben.
Douwe is een wildplasser op het spoor. Kun je het vinden, Claudia? 100 piekjes de boete voor publiek pissen in Renesse. Moet ik even helpen? Maar geldt dat ook voor Claudia? Ze is helemaal weg. Hé, wat zonde. Helaas geen heterdaadje voor Douwe. De brigadier houdt het daarom maar op een alternatieve straf. En moet jij nog een opvoedkundig gesprek hebben? Ja. Nu ga ik naar binnen. Ik ga nu de kassa opengooien. Dan kijk ik zie toch allemaal mensen naar binnen gaan. Het loopt daar weer in en uit. Kijk, dat is niet de bedoeling. Mensen moeten gewoon 2 consumpties kopen nu. Wat gaan drinken en gaan dansen. Dus ik ga nu naar binnen. Tot 10 uur is het vrij entree. Als je daarna naar buiten gaat en je wilt terug naar binnen komen, dan moet je 5 gulden entree betalen. Dan krijg je een stempeltje en dan kan je in en uit. Oké. Ja? Niet veel, hè? Oké, we rijden nu achter een rode Alfa Romeo. Die viel ons op. We kwamen net van het parkeerterrein afgereden. En die maakte nogal behoorlijk veel vaart. En ja, die willen we graag even controleren. We hebben hem gevonden. Ik ben Albert Engelbrecht. Ik werk hier in de Trinity en ik ben portier in de Trinity. Ik denk dat er in Renesse net zoveel drugs gebruikt als elders. Wij proberen het dan te minimaliseren. Ligt er een beetje aan wie het is. Ligt er ook een beetje aan wat voor drugs. Als het wiet is, dan zeggen we nou leg het even in de auto. Als het pillen zijn, dan worden ze in beslag genomen en dan moet je de zaak uit. Niet nodig. Hallo. Wil je er even uitkomen? Dat kan. Wij zijn net achter je aangereden. Ja. Je reed met een behoorlijke snelheid vanuit Renesse. Nee, dat ga je wel mee, denk ik. Niet? Nou, 140. Nee, ik heb zeker godverdomme, we staan hier al. Hoe lang? Nee, net. Nee, je komt net van het Transferium af Renesse. We zitten er net achter. Transferium? Douwe vertrouwt de jongens niet en wil de auto doorzoeken. Als hij een zakje hars vindt, heeft hij daarvoor ook een wettelijke reden. Daar geef je geen toestemming voor. Maar dat gaan we dus nu wel doen. Op grond van wat we dus nu vinden, gaan we dus wel de auto bekijken. Begrijp je wat ik bedoel? Maar waarom? Omdat wij nu een verdenking hebben dat je meer spullen aan boord hebt wat betreft de opiumwet. Laten we hier maar even... En dan gaan wij de auto doorzoeken. Dus wil je even uitstappen? En het is raak. Aangehouden. Jij en jij, beide. Nou, ze komen net uit Renesse gereden. Ze waren van plan om een camping te zoeken. Die zullen ze waarschijnlijk niet meer vinden, want ze mogen bij ons blijven slapen. Maar hadden ze die wel gevonden, dan hadden ze waarschijnlijk de komende nacht gedeeld. Dit te verkopen, ja, dat is de strengste verboden. Dat je even je handen tegen de bus zet, benen wijd en blijven staan. Je wordt nu gefouilleerd, je bent aangehouden op verdenking van de opiumwet. Voor jou idem dito. Overigens op heel Schouwen-Duiveland, net iets kleiner dan Amsterdam, is niet één koffieshop te vinden. Ze zit al in de boeien, maar we hebben vervoer nodig. Ik ben 18 jaar en ik werk hier voor mijn plezier een beetje in Trinity. Ik zit hier op het toilet, gewoon een beetje vrijwillig, omdat ik het leuk vind, een beetje met mensen praten en daar krijg ik een beetje fooi voor en ja, meer eigenlijk niet. Je kan hele vieze dingen tegenkomen en vervelende mensen en dan zit je hier alleen en dan voel je je eigenlijk toch wel een beetje vervelend. Bonnie, dat is dus een hele leuke meid. Heel betrouwbaar. Eigenlijk het tegenovergestelde van Fiona. Nou hoi, ik ben Fiona en ik werk hier voor het 2e jaar. En ik vind het hartstikke leuk om te werken. Fiona is een baldadig en Bonnie, als je zegt Bonnie van, kun je even dit doen? Die zal dus nooit tegenstribbelen. En als je tegen Fiona zegt van, kan je even dat doen? Zegt ze eigenlijk liefst van, ja, doe het even lekker zelf. Ik ben 17. Ik ben eigenlijk nog een beetje jong. Maar ik vind niet dat het uitmaakt. Voor in het zeekringenkastje liggen pillen en achterin ligt nog een zak met wiet. Oké. Dus dat moet ook meegenomen, maar we nemen de auto ook mee. Kunnen we dat op het bureau verder bekijken. Nou, dat zijn jongens gewoon die willen gaan handelen, dat is simpel. Even onthouden maar. Geen koffieshops op Schouwen-Duiveland, maar wel tienduizenden feestende jongeren. Dat is gouden handel. Alleen vanavond even niet. Douwe is het te slim af. Ze zijn niet moeilijk hoor.
Wij ook niet. Nou hoor, ik ben Sharon. Ik werk hier voor mijn eerste jaar. En ja, dat is het eigenlijk. Ik woon hier vlakbij in Burghaamstede. Ja, het is een hele leuke sfeer sowieso. Je bent toch bezig met allemaal mensen die op vakantie zijn. Dus het is heel gezellig om mee te werken. Nest heeft zon, discotheken, strand. Alles wat iemand jong lui wil. Deze jongens hadden waarschijnlijk een schitterende vakantie in gedachten. Maar ik denk, als we alle auto's controleren van jongeren die hier naartoe komen, dat we dan 1 op de 20 of 1 op de 30 toch wel in ieder geval een kleine hoeveelheid verdovende middelen uithalen. En deze jongen die heeft ja, veel te veel bij zich. Dit is echt een handelaartje. Ik weet dat ik fout ben, dus... Op het moment dat je stilstond en je wordt stilgezet, dan weet je al genoeg. Ja. De hele wagen lag helemaal vol, dus... Ik wist gewoon zeker dat we gepakt zouden worden. Ik zei al tegen hem toen de agent naast stond van, we zijn genaaid, we zijn gewoon genaaid. En nu, ja, zuipen tot geld op is, denk ik. 2,1 gram. Dus een zakjes van 2 gram, zeg maar. 2,1. Hoeveel grip zat er daarin? Dit zijn er 21. We hadden ongeveer 160 tot 165 gram wiet bij. En dan nog een negental ecstasy-pillen. Ja. Dus dat is toch een mooi resultaat. Volgende week in paal 23, John van Tol op zoek naar een vechtjas die iemand een gebroken neus geslagen zou hebben. Ik ben John van Tol. Ik ben in de zomermaanden wachtcommandant bij de politie in Renesse. Hoe is het? Wil je even met ons mee naar buiten lopen? Er zijn wat problemen, mensen zeggen dat jij daar meer van weet. En de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij heeft ook deze zomer haar handen vol gehad. Nou, de jongens zagen wel geel tijd. Draaien we even terug te kijken wat dat eventueel is. Dat volgende week in paal 23.